De deltawerken zorgen ervoor dat de Zeeuwen zich weer veilig kunnen voelen. Tientallen dammen en dijken hebben het water bedwongen en tot rust gebracht. Maar wat betekent dat voor al die planten en dieren die in het water leven? Heeft de natuur zich kunnen aanpassen? Zo, nou de catch of the day. Ik zag net een platvisje erin zitten. Een mini-scholletje. Een mini-scholletje. Kijk, daar zit hij. Ja. Hier aan de zijkant. Maar die zit op de Oosterschelde ook, hè? Die zit ook op de Oosterschelde. We hebben nog wel een ander platvisje wat hier ook veel voorkomt. Aan deze kant, maar niet in de Oosterschelde, of nagenoeg niet in de Oosterschelde. Dat is het dwergtongetje. Ja, want daarom staan we hier. Hè? Wij staan nu aan de Noordzeekant van de stormvloedkering. En die is precies 25 jaar geleden geopend. En dat betekent dus voor een aantal soorten dat ze eigenlijk niet meer in de Oosterschelde komen. Ja, dat klopt. Het zijn vooral de soorten die in de monding van de Oosterschelde vroeger nog voorkwamen. En die houden van het harde schelpzand en de sterke stroming van de Noordzee. Dus door de aanleg van de Scheldekering is dat een stuk minder geworden. Het slip is wat zachter geworden ook. En er zijn een aantal soorten die daardoor niet meer in de monding van de Oosterschelde voorkomen. Ja, zoals bijvoorbeeld hier, je hebt dan wat in je hand. Ja, ik heb hier wat heremietkreefjes en ik ben aan het kijken of dat daar een kleine heremietkreeft tussen zit. Nou, ze zijn heel klein. Ze zijn heel klein, maar ik ben bang dat het jonge, grote heremietkreeften zijn. Dus en die komt wel door de kering? Die komt zowel aan de Noordzeekant als aan de Oosterscheldekant voor. Maar goed, de kleine heremietkreeft, het boksertje wordt hij ook wel genoemd, hè? Waarom heet hij eigenlijk zo? Nou, dat heeft met zijn gedrag te maken. Hij heeft schaarpoten, die zijn wel langer dan zijn andere poten. En die houdt hij zo voor zich. En als hij dan zo'n beetje loopt en als je een andere heremietkreeft tegenkomt, dan staat hij echt zo met die schaarpoten een beetje heen en weer te waggelen. En dan lijkt het net of dat hij aan het boksen is. Dat is zijn verdedigingstactiek of zo? Ja, het maakt wel indruk als je zo groot bent, want veel groter dan dit is hij niet. Nou ja, goed, maar het boksertje, dat is dan een voorbeeld. Maar er zijn natuurlijk meer soorten, hè, die het niet meer zo leuk vinden in de Oosterschelde. Nou ja, in ieder geval, het verschil zien we dan vooral in de monding dus ook, hè, van de Oosterschelde. We zien het ook achter in de Oosterschelde. Maar een ander heel mooi voorbeeld is het dodemansduim. De dodemansduim is het enige Nederlandse koraal. Dat kwam voor de deltawerken veelvuldig voor in Veersegat, wat nu Veersemeer heet, in de Gevelingen, in de Oosterschelde, eigenlijk overal waar veel stroming stond. En dat stond er toen ook. Als je met oude duikers praat, dan hebben ze het vaak nog over dat dodemansduim dat ver achter in de Oosterschelde stond. Ja. Nou, hier halverwege de dijk, met uitzicht op het haventje van Burgsluis. Hoe lang is het geleden, Joop, dat je hier gedoken hebt? Nou, ik heb hier, dit is mijn eerste duik hier, want ik ging altijd daar bij Plompentoren het water in. Ja, vroeger kon je hier ook nauwelijks duiken, was de stroming. Ah ja? Dat was hier toch al heel erg fel. En toen kwamen de werken en toen moest je ook allemaal wegblijven. Ja. En dat was en dan zorgen bij hoog water, want dan bij laag water moest je een koord van boven afspannen tot je uit het water kwam. Ja, want je hebt het nu over bijna 40 jaar geleden dat je hier je eerste duik maakte, begin jaren 70. Ja, jullie waren nog kikvorsmannen volgens mij. Ja, zo noemden ze dat toen. Ja. Nou, dan bleven mensen er op de kant staan kijken als je aan het omkleden was. Ja, hoe zag je eruit? Nou, dit is nu allemaal met stof bekleden. En toen was dat echt alleen gladde neopreen. En ik kwam daarna pakken met zo'n wafeltjespatroon en met van die gele tape afgekit. En je duikbril? Dat is zo'n zwart patrijspoortje. Ja. Zeg, en wat heb je hier om je arm? Is dat nog wel van die tijd? Of, dat is nog een van mijn eerste. En hij doet het nog steeds hoor. Dieptemeter? De dieptemeter en mijn kompassen. Het was dus, kan ik me zo voorstellen, vroeger heel anders, hè? Voor de kering heel anders om hier te duiken dan nu. Ja, nu is het een stuk comfortabeler. Ja? Toen was het toch wel, als je wat verkeerd rekende, dan had je stroming. Flinke stroming dus? De tijd dat je kon duiken, die was ook maar beperkt. Oh ja? En waarom was dat dan? Omdat de kentering
vrij kort was de periode tot het water zeg maar stilstaat. Die was heel beperkt. Als je verder naar Gorensoek ging, was het zo dat je bij hoogwater mocht je helemaal niet duiken. Het was minder dan 10 minuten, 15 minuten tot je kentering had. Ja, dan zijn we het water ingegaan omdat we natuurlijk op zoek waren naar dodemansduim, hè? Het enige Nederlandse koraal. Maar dat heeft toch even geduurd, hè, voordat we het vonden. Ik had de hoop al opgegeven. Ja? Was op de terugweg tot we... Ja, dat is een heel klein dingetje. Toefje. Ja. Terwijl vroeger was dat gemeen goed. Ja? Ja. Stond er vol mee. Het stond er vol, ook een wemelding waar je het nu helemaal niet meer ziet. Ja. Ja, daar stond en echt vrij grote brokken. En hoe komt dat dan, dat dat verdwenen is? En ik denk misschien van de temperatuur te maken heeft, de stroming minder. Ja, het effect van de stroming is al heel belangrijk hier. En zeker ook de temperatuur. Het warme water in de zomer, vooral in de zomer, dan kan het water zo rond de 20 graden worden hier. En juist ook weer in samenhang met minder stroming kan het hier ook veel beter opwarmen. En daar kan deze soort, het is echt een koudwatersoort, een noordelijkere soort, kan daar heel slecht tegen. Ja, maar die stroming voert ook voedsel aan bijvoorbeeld, is dat ook een reden? Hoe meer stroming, hoe meer voedsel. Het is een planktonvoeder. Ze vangen met netelcellen het plankton uit het water. Ja. Dus ook voor de voedselvoorziening hebben ze dat nodig. Ja. Dat kun je ook zien, want als er geen stroming staat, dan zijn die polypjes die zijn zo ingetrokken. Ja. En het stroomt dan weer een heel klein beetje. En daarom stond het dodemansduim waar wij gezien hebben, daar stonden de polypjes heel mooi uit. Dan ziet het er een beetje fluweelachtig uit. Dan lijkt het helemaal niet op een dode duim. Dat is echt een heel mooi bolletje, fluwelen bolletje. Maar bijvoorbeeld in de Westerschelde of op de Noordzee, daar zit het nog wel gewoon, hè? Ja, daar staat nog genoeg. Ja. Daar is eigenlijk niks veranderd wat dat betreft. Ja. Op de Noordzee wordt het ook nooit zo warm in de zomer. Dus ook daar is dat effect een stuk minder. Kijk hoor. Wat garnalen. Hier hebben we een heremietkreeft. Oh ja, dit is hem. Kijk. Als je heel goed kijkt. Nou, deze is heel goed kijken. Ja, het is een kleintje. Dus ze wordt ook niet zo heel groot. Maar deze is dus heeft een blauwe kleur in plaats van die rode kleur die we net bij de grote zagen. Komt er langzaam En hij naar komt er buiten, langzaam uit. En wat zie je? De rechterschaar is groter dan de linkerschaar. Nou, en dat is heel karakteristiek voor deze soort heremietkreeften. Dus is dit de kleine heremietkreeft. En hij wordt ook niet groter dan dit? Nou, hij wordt niet veel groter dan dit. Nee, dit is het ongeveer. Hij komt echt eigenlijk alleen maar hier aan deze kant van de Oosterschelde voor. Het Noordzeestrand, langs het zuidelijk gedeelte van de Noordzee. En achter de Scheldekering, zo'n, wat zal het zijn, 300 meter hier vandaan, Ja. zul je nooit aantreffen. Dat is toch een beetje jammer, hè? Ja, dit soort werken hebben een enorme invloed op de omstandigheden van de Oosterschelde, van de Zeeuwse delta. De robuuste soorten, zoals de strandkrab, de gewone garnaal, de slipanemoon, die blijven er altijd wel zitten. Dan moet er wel heel veel gebeuren. Maar juist de soorten die heel gevoelig zijn voor bepaalde milieuomstandigheden, zoals bijvoorbeeld dat boksertje of bijvoorbeeld de dodemansduim, die hebben daar last van en die gaan dan verdwijnen. Je handen zien, Peter. Hoe is het met je dodemansduim? Nou, mijn duikersduim die wordt dan weer wat beter. Ja. Maar wat een naam, hè, dodemansduim. Ja, de vissers die vingen vroeger op de Noordzee ook wel een stukjes dodemansduim in hun netten. Ja. En als dat op dek ligt, dan is dat net zo'n afgestorven duim. Een beetje witpokdalig. De duim van een verloren zeeman op de Noordzee, bij wijze van spreken, die zo nog net uit de modder steekt.